Stop slaan. Stop pesten. Stop belediging. Wees help en meld. Goedendag kijkers en welkom bij een nieuwe aflevering van Wees een Held en Meld. Dit is een programma uitgevoerd door de Kinder- en Jongerentelefoon in het kader van de campagne Wees een Held en Meld. U weet, dit is een campagne waarbij wij u als burger vragen te melden als u misstanden tegen kinderen waarneemt. We hebben gasten gehad in de vorige afleveringen. Dat zijn allemaal onze partners geweest die hebben verteld over wat zij met zo'n case doen als wij dat doorverwijzen. En vandaag hebben we weer zo'n gast. Wij hebben mevrouw Asha Naipaal Sujbali van het bureau Slachtofferzorg op bezoek. Mevrouw Naipaal, welkom. Dank u wel. Allereerst, u heeft van de campagne gehoord. Ja, ik heb wat meegehad. En wat vindt u ervan? Ik vind zo'n campagne prima. Alles wat eigenlijk onze mensen erop kan attenderen dat er hulp geboden kan worden. Dat ze zich horen te melden, kunnen melden. Eigenlijk zeg ik horen, maar ik ben niet heel verplicht. Maar voor je eigen welzijn is het prettig om alles wat je als een misstand ziet te melden. En het is belangrijk om te weten waar je je kan melden. Precies. Nou, in deze tijd, in deze campagne, vertellen we de mensen één dat ze kunnen melden bij KJT. Het is makkelijk, het is gratis, maar we zijn er niet de hele dag. Dus, en we zijn niet de enige instantie die in Suriname werkt binnen het kinderbeschermingsbeleid. En daarom ook de gasten die op bezoek zijn, zodat zij één kunnen weten wat er met de case gebeurt als wij dat doorsturen. Maar ook dat ze weten waar de andere partners te bereiken zijn, waarvoor ze daar zouden kunnen aankloppen. Slachtofferzorg is zo'n instantie waar er gemeld kan worden. Maar waarvoor kunnen mensen bij slachtofferzorg terecht? Ja, slachtofferzorg biedt begeleiding, biedt hulp aan slachtoffers van misdrijven over het algemeen. Misdrijven, dan denken we gelijk aan zedenmisdrijven, zeker met betrekking tot kinderen. Zedenmisdrijven, we denken ook aan huiselijk geweld. We krijgen ook wel cliënten die verkeersslachtoffers zijn geworden. Mensen die slachtoffers zijn geworden van misdrijven. Dat bedoelen we geweldsmisdrijven, roof, overval en whatever. Maar ook mensen die met zelfmoordgedachten rondlopen. Ja, die mensen krijg je vaak niet. En als ze er zijn, op aanwijzen van familie, vrienden, kennissen, dat er dan een gesprek met hen kan volgen en dat ze dan ja, een beetje richting aangegeven kan worden. Verder ook slachtoffers, indirecte slachtoffers zeg maar, dat zijn mensen die eigenlijk die iemand verloren hebben, nabestaanden. Die kunnen ook die begeleiding krijgen bij rouwverwerking. En wat moeten de kijkers zich erbij voorstellen als zo'n case is aangemeld? Wat gebeurt er? Het wordt aangemeld, wat gebeurt er? Het kan aangemeld worden op verschillende manieren. Onder andere in onze samenwerking met KJT. Een case wordt aangemeld of via politie, of via een vriendin, of via de huisarts. Ook persoonlijk. Ook persoonlijk, ook helemaal zelfstandig. Ja. Als je met jezelf een beetje in de knoei zou zitten, je hebt vragen. Dan kun je je altijd aanmelden bij ons. We staan aan de Gravenstraat 61 tegenwoordig. Dat is aan de overkant van het ministerie van Volksgezondheid. Misschien makkelijker aan de overkant van Slaans Hospitaal. En als je je dan bij ons aanmeldt, dan komt er een intakegesprek. Er volgt een intakegesprek. Wat moeten we ons voorstellen bij een intakegesprek? Een intakegesprek is, wij moeten natuurlijk eerst weten waar zo'n cliënt mee te maken heeft, waar zo'n cliënt mee zit, waarvoor de cliënt bij ons komt. Want de cliënt kan met een probleem bij ons komen. We hebben geen kant-en-klare oplossingsmodellen. We richten ons op wat de cliënt zelf wil. De wil van de cliënt staat centraal. En dan gaan we samen met de cliënt kijken, als we uit het gesprek helder hebben wat de hulpvraag is. Dan kunnen we zeggen van,
Oké, in principe, het gaat bij wijze van praten om dat kind dat minderjarig is en dat kind heeft een voogdijprobleem of een alimentatie moet daar, in elk geval moet er ook iets over alimentatie gezegd worden. Dan verwijzen wij naar onze partnerorganisaties, dus die vast. Wij hebben de samenwerking en binnen justitie, maar ook daarbuiten met NGO's en organisaties ondersteunen, de hulp geven, kijken waar en welke soort hulp ze nodig heeft. En die begeleiding dan plegen voor die periode dat ze dan opgevangen zijn. Okay. Ja. Dus jullie hebben de intake en daar verzamelen jullie waarschijnlijk ook de persoonsgegevens. En jullie gaan naar een hulpvraag toe, een hulpvraag identificeren. Waarvoor, wat voor hulp heeft die persoon nodig? En aan de hand van die hulp gaan jullie dan stappen ondernemen. Stappen ondernemen in die zin van aan de hand van de hulpvraag en wat wil de cliënt zelf. Want we kunnen natuurlijk wel zeggen van hier zien we bij wijze van praten, uw kinderen lijden er ook onder, huiselijk geweld, wilt u uit de situatie, want het is veel te gevaarlijk. De cliënt heeft het recht om te zeggen nee. De cliënt kan ook zeggen ja, ik accepteer het. En dan houden we ook wel voor waar ze allemaal aan moet voldoen en wat het allemaal voor haar zou gaan betekenen. De uiteindelijke keus ligt bij de cliënt zelf. Wij hebben geen... We kunnen richting helpen geven, maar we hebben geen oplossingsmodellen. Doen jullie ook aan emotionele begeleiding? Dat is dus eigenlijk zeker bij de eerste opvang. Op het moment dat we die intake hebben, zijn mensen vaak heel erg emotioneel. We kijken dan ook naar die kant, naar die zijde van het probleem. En dan hebben we zeker wel een gesprek. We kijken ook in hoeverre wij de competenties beschikken om zo'n cliënt met gesprekken te begeleiden. Als we merken dat het buiten onze competentie valt, dan hebben we zoiets van nee, hier, dit ligt dieper, dan gaan wij niet erop in, maar dan gaan wij de verwijzing plegen. Vaak moet het naar een psycholoog verwezen worden. Maar wij mogen en kunnen niet rechtstreeks verwijzen. In het heel systeem van de verzekeraars is het de huisarts die mag verwijzen. Dus wij sturen zo'n cliënt dan naar de huisarts om dan te vragen voor zo'n verwijsbrief naar de psycholoog. Oké. Dus u zegt iets heel moois. Verwijzing, verzekering. Dus je moet wel verzekerd zijn als je naar de psycholoog moet voor hulp. Ja, mag, maar kijk, een cliënt kan ook zeggen van ik ben niet verzekerd of ik heb geen verzekering voor psycholoog, of tenminste niet zo'n verzekering waar, maar ik wil het zelf betalen, dan mag dat, toch? Dan kan dat altijd, als je dat zelf moet betalen, want ik weet in een aantal, bij een aantal verzekeraars moet je ook eerst betalen en dan kun je gaan declareren. Maar wat ik ook weet is dat er ergens een rest is, er is een tarief bij de psycholoog. Iets meer is dan wat de verzekeraar betaalt. Dus er is altijd een rest die je zelf zou moeten. Oké. Dus de hulp, als u wordt doorverwezen naar de psycholoog, dan is de psychologische hulp niet gratis. Het moet betaald worden, hetzij door de verzekering of hetzij door het slachtoffer zelf. Maar de hulp bij slachtofferzorg, dat is wel gratis. Dus als je daar aanklopt. De hulp bij ons is gratis, ja, gelukkig maar. Hè? Ja. Ja, de hulp bij ons is gratis. Ook de opvang die wij doen zorgt ervoor dat je geen kosten hebt. Oké. Want zeg maar opvang en eerste voeding bijvoorbeeld is gratis. We zorgen ook ervoor dat de kinderen als ze naar school moeten, dat ze naar school gebracht worden en weer teruggebracht worden naar het huis. Maar het huis heeft zelfs regels. En hele strenge regels zeg maar, omdat voor ons belangrijk is de veiligheid. En van het slachtoffer, de cliënt en van de kinderen. Oké, nou daar gaat het om. Ja. Veiligheid, zeker van de kinderen. Ja. En we weten dat huiselijk geweld een heel erg zware tol op kinderen kan hebben. Dus het is belangrijk dat het gezin, de moeder of de vader en de kinderen in kwestie, dus dat zij veilig zijn. Ja. Nou goed, we gaan even naar een break en dan komen we zo terug. Ja. Ik ben een kreet in de verte. Wie kan me helpen? Ik hield ervan om te spelen met mijn autootjes.
zingen en buiten spelen met mijn vriendjes. Toen ik 's avonds lag, hoorde ik hem thuiskomen. Ik hoorde hoe hij begon te schreeuwen tegen mama. En ik hoorde zijn voetstappen dichter bij mijn kamer komen. Ik kneep mijn ogen dicht en ik trok mijn deken over mijn hoofd. Pa! Ik deed niets verkeerd. Ik deed mijn best op school. En ik hielp mama thuis. Maar ik had weer een blauw oog. Ik heb pijn aan mijn lichaam. Elke keer weer. Telkens moest ik een ander excuus vertellen op school. En aan mijn vriendjes. Maar niemand die hem stopte. Ik ben een kreet in de verte. Wie kan me helpen? Zo, we zijn terug van de breekkijkers en we gaan door met het gesprek dat wij hebben met mevrouw Ashna Naipaal Surjbali van Slachtofferzorg. Yes. We spraken dus over dat mensen, als zij slachtoffer zijn van onder andere huiselijk geweld, dat jullie ze kunnen begeleiden. En voor vrouwen en kinderen is er ook een mogelijkheid om ze tijdelijk uit die situatie te halen. Ja. Nou, nu hoef je niet alleen slachtoffer te zijn van huiselijk geweld om naar slachtofferzorg verwezen te worden of om zelf te gaan. Je zei in het begin ook dat slachtoffers van verkeersongelukken daar ook terecht kunnen, maar er zijn ook andere. Misschien kun je daar een beetje over uitweiden. Slachtoffers van verkeersongevallen, dan bij ons zeker alleen voor dat emotioneel gedeelte. Ook daar moeten we natuurlijk nagaan van hoe diep ligt het. Is het belangrijk dat mensen hulp krijgen na zo'n traumatische ervaring? Ja, zeker weten, want jou overkomt iets ongewoons. En dat doet heel veel met jou zelf, je psyche ook, hè. En die begeleiding is zeker wel heel erg aan te bevelen. Hoewel we merken dat wij Surinamers toch wel eerst kijken naar dat materiële, het materiële gedeelte. Maar bij ongevallen, bij verkeersongevallen doen zich ook heel veel letsels voor. En zolang iemand niet geheeld is van de letsels, kun je niet inpraten op die persoon. Want dat doet nou erg pijn, de letsels, er is een been gebroken en zo. Daarnaast hebben ze allerlei materiële schade. En wat opvalt zeker bij ons, dat materiële schade erg belangrijk wordt geacht. Hè? Wij doen dan geen materiële schade, wij doen de immateriële schade. Maar onze partner, de Vereniging van Verkeersslachtoffers, die houden zich bezig met de materiële schade. Ze zorgen voor een rolstoel, ze zorgen voor krukken. Dan zou je je dus bij hun moeten aanmelden. Het is een beetje gescheiden, onze taken. Ja. En wij doen de materiële hulp. Wat ook aan bod komt, vaak is de financiële schade die ze hebben geleden. Want er is ook altijd een restschade nadat de verzekering de zaken heeft gedaan. En wie betaalt de restschade? Je zou dat moeten verhalen weer op de veroorzaker. En dan moet het dus weer naar de rechter. En dan zal de rechter weer bepalen van wie betaalt het en hoe wordt het betaald. Als iemands huis afbrandt, dat is ook zo'n traumatische ervaring voor eigenlijk het hele gezin. Als zo'n gezin zich aanmeldt, hoe gaan jullie ermee om? Dan is het dus weer dat emotioneel gedeelte, dat vangen we op, de hulpvraag. Het emotioneel gedeelte is die persoon, vaak zijn ze helemaal in de war. Ze kennen het verhaal niet. Het verhaal is van hot naar tot en zo. Dus wij moeten echt het verhaal in lijn hebben. De persoon moet even tot rust kunnen komen om eigenlijk even aan te geven. Vaak zijn ze zodanig emotioneel, ze barsten in tranen uit, ze huilen. We laten ze ook wel huilen en dan komen we naar het verhaal toe. En dan merk je, je gaat het op een rustige manier aanpakken. Je gaat het verhaal vormgeven. Dat is dan om hun tot rust te brengen. En dan komt eigenlijk die werkelijke hulpvraag. En als die hulpvraag daar is, in zo'n situatie van brand bijvoorbeeld,
Dan is er sowieso kleding is nodig, dak, directe dak boven het hoofd is nodig. Dan zullen wij dan contact moeten maken met sociale zaken. Okay, sociale zaken en dan sturen we ze dus naar sociale zaken. Want wij weten eigenlijk wie in onze keten of in onze partner, in ons netwerk, wat als core business heeft. Okay. Ja. Dus het is eigenlijk belangrijk dat slachtoffers zich melden, omdat wij de directe hulpverlening niet direct kunnen geven. We horen ze aan, we brengen ze tot rust. En dan gaan we samen met hen kijken, wat heb je nodig, wat moet er gebeuren, waar moet je naartoe, bij wie ben je terecht voor eigenlijk hulp op maat. Zou je zeggen dat mensen die deze ervaringen hebben, op tijd hulp vragen, die emotionele hulp? Vaak blijkt ook wel dat de politie bijvoorbeeld heeft aangeboden van er is slachtofferhulp, je kunt voor begeleiding, slachtofferzorg, je kunt voor begeleiding ernaartoe. De mensen kiezen er niet voor. Waarom en dat is wel jammer, het is erg jammer. Ik denk dat ze onbekend zijn met de situatie. Ik denk dat in een aantal gevallen ze ook zoiets hebben. Het materiële is belangrijk, dat emotionele is niet belangrijk. Dat emotionele zal op termijn echt blijken dat het nodig geweest was. Maar dat onderschat men nog wel. Het gaat om het materiële, dus dat materiële moet in place zijn. En dan zullen we wel zien hoe we ermee omgaan. En later komt dan dat weer terug, omdat het niet verwerkt is. Toch? Wat kunnen gevolgen zijn van als je dit niet goed verwerkt? Ja, gevolgen. Het hangt er helemaal van af, van case tot case. Het hangt er helemaal van af hoe iemand omgaat met zichzelf. Elke persoon is anders, elke case is anders, ieders probleem is anders. En iedereen kan op een eigen manier omgaan met een probleem. Dus ik zou niet kunnen zeggen van je wordt dit of je gaat dat ervaren. Het hangt helemaal van de persoon af. Toch zijn er momenten dat je zou zeggen van dit heb ik ooit meegemaakt, dat horen we ook, dat heb ik zoveel jaar geleden meegemaakt en het houdt me nog bezig. Ik lig er nog wakker van of ik schrik 's avonds wakker ervan. Ik heb het niet verwerkt. Het blijft in je onderbewuste. Je zou erover moeten praten, absoluut. Je zou erover moeten praten. Je zal het een plek moeten geven om eigenlijk door te kunnen gaan. Verschilt de strategie of de begeleiding als het gaat om begeleiding van volwassenen, want ik zei daarnet een gezin, ja. En de begeleiding van kinderen? Absoluut. Kinderen pak je op een andere manier aan. Volwassenen zijn weer anders aan te pakken. Het hangt er ook van af hoor, welke cases een kind aangaande bij ons is gemeld. Vaak vraagt men ook om die emotionele begeleiding van dat kind, maar het hangt er ook van af. Wat is de leeftijd van dat kind? Wat is die case geweest? Hoe erg is het geweest? Wat heeft dat kind ervaren? En dan komen we weer op het punt van, is het echt iets voor ons? Kunnen wij dat in twee gesprekken tot rust brengen? Een groter kind bijvoorbeeld, een ouder jongen of een ouder meisje. Maar bij kleine kinderen wordt het een stuk lastiger natuurlijk. Waardoor wij dus iedere keer zeggen van, hey, een kinderpsycholoog gewoon inroepen, erbij halen. En dan komt het wel. Ja. Dus jullie doen wat jullie kunnen, jullie screenen eigenlijk wat is de behoefte. Ja. En als het niet een bepaalde expertise nodig heeft, zoals de kinderpsycholoog, ja. Dan handelen jullie dat zelf af met de mensen. Is er een limiet aan het aantal gesprekken dat ze met jullie kunnen hebben? Bij ons niet. Wij weten natuurlijk wel van, kijk, en dan is het weer hoe zwaar is zo'n case, hè? Sommige mensen zijn na twee gesprekken helemaal goed, anderen zijn na drie, vier gesprekken. Anderen komen misschien nog een jaar of twee terug. Ja. Toch? Dus het hangt er helemaal van af. Hoe gaan ze er zelf ook mee om? Want het zijn keuzes die zij zelf moeten maken op een bepaald moment. Ja, toch? Precies. En daarom, ik snap het als mensen zelf komen voor hulp. Want dan geven ze aan, ik weet dat ik hulp nodig heb. Precies. En ik ben bereid het te accepteren. Maar als mensen namens andere mensen melden, hoe gaat dat bij jullie dan? Want het hangt ervan af hoe die melding binnenkomt. Als iemand een cliënt zou melden bij ons met medeweten van de cliënt, dan is dat gewoon normaal. Dan komt de cliënt naar ons toe, dan doen we de intake, dan gaan we kijken naar hulpvraag, dan gaan we kijken naar alles wat erbij komt kijken. Het is even anders als de melder onbekend wil blijven. Dan wordt voor ons wel een beetje lastig.
Want wij zijn geen onderzoeksinstantie. Ja. Het is, als je een anonieme melding bijvoorbeeld bij de politie hebt, dan kan de politie aan huis nog wel iets gaan doen. Zij kunnen dat onderzoek doen. Wij kunnen dat niet doen. Slachtoffers zijn namelijk helemaal vrij in het kiezen voor die begeleiding, voor de hulp. Het is ook een beetje moeilijk om te kloppen bij de Bomaweg nummer 7 en te zeggen ik heb vernomen dat u hulp nodig heeft. Ja, van wie heeft u dat gehoord? Ja. Dus daarom wordt het voor ons moeilijk. Maar dan kunnen we nog naar die case kijken en kijken naar welke partner kan wel dat onderzoek doen. En dan kan het op het bord van de partner gelegd worden. Van kijk, zo een melder wil anoniem blijven. Er is een anonieme melder, zeg maar. Maar dit is die case. En wij weten van jullie zijn onderzoeksinstanties. Jullie kunnen zo naar huis gaan om eigenlijk dat onderzoek te doen. Dan leggen we het op hun bord. Okay. Dan is de persoon ook geholpen op een of andere manier. Okay. Ja. Nee, dat is goed te weten. Ja. Dat mensen ook snappen dat er een verschil is bij slachtofferzorg in het anoniem blijven, willen blijven als melder. Yes? Oké. Okay. En hebben jullie veel cases, dus aanmeldingen, los van KJT? Ja, wij krijgen eigenlijk meldingen vanuit verschillende hoeken. Ik zei al, zelfstandig, via politie, via partnerorganisaties. Helemaal via een vriend of vriendin, hè? Want ik ben eerder daar geweest. Oh, je hebt zo'n probleem, je kunt er ook naartoe. Ik ben wel geholpen en niet geholpen. Dus we hebben toch wel een aanloop. Precies, dus de afdeling werkt en mensen zijn er tevreden over en zij sturen ook andere mensen. De afdeling werkt, absoluut. Ja, ja, de afdeling werkt en we kijken uit naar ze om hun ook te kunnen helpen. Waarom ik het zeg, omdat ook wij soms hebben dat mensen zeggen van hey, we horen jullie niet in de media, dus zijn jullie er nog? En dit is ook een programma om mensen te laten weten, ja, we zijn er en we werken, dus ook onze partners werken. En u kunt dus bij ons aankloppen door te bellen naar 123, maar u kunt ook gewoon naar slachtofferzorg gaan. En wat was het adres ook alweer? Gravenstraat 61, aan de overkant van Slaans Hospitaal om precies te zijn. Nou, we zijn aan het einde gekomen van dit programma. Mevrouw Naipaal, hartelijk dank. Ik heb het graag gedaan. Kijkers, dit was het einde van dit programma van Wezen, Held en Meld. We zijn er de volgende keer weer. In de tussentijd weet u het, u kent onze uil. En net als de uil, houdt u uw ogen open, houdt u uw oren open en neem wijze besluiten. Als u ziet dat een kind in gevaar is, dan is het goed om te melden. Tot de volgende keer. Ik ben een kreet in de verte. Wie kan me helpen? Ik ben een kreet in de verte. Ik was 4 jaar. Het gebeurde. En ik wist niet beter. Het stopte niet. En op mijn 12e begon ik te drinken. 14-jarige leeftijd werd ik zwanger. Niemand vroeg zich af wat er met me was. Niemand vroeg of ik hulp nodig had. Niemand vroeg waarom ik dronk. Ik stond er alleen voor en ik voelde me hulpeloos. Ik ben een kreet in de verte. Wie kan me helpen?